Dit is hem, uw Royal Suite. Even nemen. Wat is dat je moeder als ik klacht? Zie je dat lezen? Gisteravond is gekomen. Wat een bende. Ja. Nou, Cees, waar had je voor laaslijn? Wilhelmina? Het spijt me, maar het is niet anders. De eerste helft had bellen dat er minstens 3 patiënten komen. Die kinderen gingen op de gong staan in de wol. Nou, Rini, dat shot het er beter uit als jij, hè? Nou, het is niet hoor, ik zou zeggen, je mag een lied zorgen om er hier een echte ziekenziel van te maken. Ik zou zeggen, leef je maar even lekker uit. Wat een bende. En die lucht die verhengert. Misschien Jannie, het skimmel stuk gewoon in de morgen. Ik hoop niet dat je er een raam in kan. Nou, mijn idee. Oh. Nou, geen beweging in te krijgen. Nou, even aan de kant. Zo doe ik het dus ik niet maar achterdoor. Die fiets zei dat narigheid is. Dat het hout nog werkt. Dat is zo aanbieden wat werk je Ja, dit zegt is prachtig, zei ze. Ja, als parkeren morgen een afvalcontainers vast, nou, dan is die maar een leven. Oh, heer. Je hebt grijns, zie je niet op de shirt. Ach, geen no shirt, ik ben niet zitten. Die zitten hier nog boven de keuken. Shirt als Klaas. Oh, Klaas. Je bent je boven. Oh, dat is lekker ding. Oh, de spierbouw in een broekje. Oh, dan is het dus maar aan. Kijk, het zal lekker kontje heen. Nou. Strakke broekje. Klaas, als de boel weer aanhalen en denk. Wat zei ze? Dat is gelijk. Die had ook echt een ding. Oké, dag. Lekker ding. Wat zei je? Hij liep van de morgen een beetje te let.